het nice was deze week domineren vanzelfs toch kennis dat hij in Dok een plak vond. Ja. De Usuring die de NOS-man die maken hier om meer dan 1,9 miljoen televisiejoggers. En dat is ik flink meer dan flink die toen zien Doetinchem weer. Hast je het ook Sjoen? Dit hier, ja zeker. Ja? Ja, platte voor. Echt weer? Hoe zit het dan met Tom Poes en Nee, ik ben nog een beetje brak. Dus, maar ik weer er om 11 uur helemaal klaar voor. En dan heb ik oorroeren op de bank zitten. Of oorroeren, hoe lang duurde het? Best lang. Wel echt best wel lang. Ik dacht 800 meter naar een hoeken. Maar nee. Ja, te lang? Hindernissenroute met 4, je hebt met alles erbij. Ja. Te lang? Nee. Wat was op kennisnacht die dan? Ja, toen week op stap best. Huisvest. In Jervin. Ik had het idee dat ze net vol meer hoeven vertellen was. Nee, het wie ook gezellig, het wie let. De één ervaring die is delig is van de kennisnacht. Oeh, moet ik inhouden wat die daar ervoor weer voetbal. Dus welke dag ik alweer. Ik weet het even net meer. Dan word ik voor die zien dat ik één ervaring die sto beleefbaar op Koningsdag. Toen stond je heel gezellig op redacties op de Hembrik. Ik toen poes schieten. Ja? Nou ja, Dat wie het. En vind een heel soort type. Maar vond je het leuk? Nou, ik vind het prima. Ik ga dus, dat had ik vorige week hier. Ik zei niks met Koningsdag, dus ik vind het net zo slim om te werken op Koningsdag. Want die zelf had ik net vol. Maar ik ben bij Vrijheidsdag ben ik vrij. En daar ben ik wel blij om. Want dan ben ik graag in een stad om de vrijheid te vieren. Ik. Ja. Ik geef een laf momenten. Hè? Oh, ja? Gisteren Heen. in jou. Ja, lekker. Ja, welke is het in de beveiliging? Ja, daar ben ik hier. Leeuwan? Oh. Maar Zo naar die zwaaien. Ja. Maar kennisnacht in... nee? Nee, ik kan me alleen nog herinneren dat ik met 2 kipcorns door de stad rond. En er is net zo volle gebeurd. Het week ongezellig. Ik is zo honger. Ja, dat herkenbaar op. Herkenbaar, ja. Ik doe altijd de kipkrokantjes van de Febo. Oh, dat is lekker. Ja. Maar Koningsdag dus net dat je precies nou. Dat, Nee, ja, lekker werken. Jong sushi besteld. En ja, heerlijk. Oh, lekker is dat, ja. Nou, dat had toch een heel soort mensen naar Sjoen. Ja. En de Soeiken blauwe dinosaurus wezen. Ja, die wie er ik. Hebben die Sjoen? Nee, ik net. Is het ook wet ook het? Ja, want ik heb dus wel sjoen dat ze van tevoren even met die mensen in gesprek gingen die er dan stonden. En dat ze daar wel steen mochten, maar net met die dinosaurus. Maar ik weet nog net zo goed waarom het een dinosaurus wezen moest. Dat kan je natuurlijk lezen, want ik ga weer een bellen met Floris Müller. Hij is de woordvoerder van Republiek. En vast is er ook wel. Hij stelt dat minder te zien op zijn website, maar hij heet zelf wel woordvoerder. Okay. Nou ja. Het is een anti-monarchistische groep, oftewel Chin de monarchie in het Kennishoes. Zij mochten dus geen opblaasbare dinosaurus onder rinroute zetten in Dokkum. Dat had zelfs de rochter uiteindelijk nog bepaald. De groep voerde mascotte, een 10 meter grote opblaasbare dinosaurus met de naam Wim bij de kennelijke kuierroute zetten om te demonstreren in het Kennishoes. Het belichaamt nevens Floris Mulder alles dat de monarchie versteert. En dan komt hij. Hij is uit het tiert, rent gauw in het paard en is vult met lucht. Nou, dan ga ik hem even bellen. Ze stien dus uiteindelijk op 350 meter van de route. Daar is ze stien. Daar had ik foto's van. Ze is sfeervol. Uiteindelijk had meer dan 3 kwart, zei die ik uiteindelijk zijn om daar te demonstreren. Dus er weer een handvol meesting, zoals je het zelf op kunnen. We hebben demonstratierecht in Nederland. We trekken hierin op met Amnesty International. Maar ze willen het gewoon niet hebben. Dus komen ze met een politierapport waarin staat dat het niet veilig is. Maar op 350 meter van de route mag het wel. Maar op 10 meter van de route mag het niet. Vind je hem daar wat van? Ja, we zitten hier om dingen te vinden. Hè? Ja. Nou ja, ik vind op zich dat je mat de demonstratie zo 4 mogelijkheden altijd kennen. Ja. Maar ja, de rechter zit er is ik in koekenbakker. Die zullen wel verstand van had, toch? Ja. Van Grutte dinosaurus. Nee, die volgt natuurlijk een politierapport. Wat kin, wat net kin. Ja. Ja, dat is logisch. Ja. En maar dat gaat natuurlijk al mis bij het feit dat de gemeente het gewoon net hebben wil. Ja, klopt. Ja. Maar er zit een blauwe dinosaurus. Ja. Oh, wat erg. Ja, nee, ik vind het net zo slim. Vet treurig. Ja, maar 10 meter is Grutte, hè? Ja. Dat is echt, het zit dan voor allemaal camera's en voor allemaal orenmeesingen. En dan komt daar weer een zeik terug. En... Een plakje vinden dat hij net voor de camera zit. Ja, dat weet ik net, maar... Nee, maar ja, dat is het doel. Dat er in de camera in beeld is. En die route is 800 meter. Nou ja, dat een liedstukje daarvan even zo'n ding in beeld is. Ja, dat is prima. Uiteindelijk weer Rick Oren demonstranten in beeld van een orengroep. In totaal 3 protestgroepen, actiegroepen. Het zijn het Koningshoers. Die zien mij gewoon mijn buurtjes onder route. Willem de Laatste is die erop. Ja. Nou, dat kan wel. Maar als je dan zit dus net in het paard met grote dingen of zo. Maar ja, ik vind dat om hier het prima kent.
Ja, ik vind het gewoon zo treurig dat ze gewoon alles ontdoggen om dat gewoon boet een beeld te houden. Het is zoals het is. En als er Terwijl dan de koning zelf nog in de gong is. Die had nog even maar ze praat tijdens de route. Is dat zo? Ja, want toen zeg ik nog, en dat zei, wie ik het commentaar, dat hij daar wel aandacht aan besteedt. Net een soort, maar ik ging er wel heen. Ja. En toen rond hij weer verder. Ja, ik kan het zien. Ja. Sorry. Precies op Vlieland. Ja. Het doop van de tradities, hè? Het was weekend. Nou, eigenlijk net. Ik ben zo progressief als de hel natuurlijk. dat is Maar zo nou dan ben ik wel van de tradities, ja. Kost klauwen voor Jult. 3 miljoen euro had het kost. Och, geven we nou in die hele discussie? Smiet niet op. Ik ben Smiet neer op 1,9 miljoen jongens. Ja, ik Dan de promotie. Koningshuispromotie. Als het door die 3 miljoen heeft, dan denk ik dat je dat heel snel waarom verzinnen inderdaad aan Dokkum en aan Friesland promotie, absoluut. Denk je? Ja, ja. Waarom? Als het, Waarom? nou, omdat het op zo'n mooie manier in beeld gebracht is, Dokkum als stad. Inderdaad, die 2 miljoen mensen haast die er naar joggen. Ja. En alles positief en happy de peppy. Ja. Ja, dan is dat Ik gewoon, vind het helemaal positief. is het ontzettend goede reclame. Ja, de Nee, maar ik koning weet het maar niet eerst een aantal nieuwe leden van KNKB. Ja, maar waarom had dat maar een koning? Ja, Dat is wel Onhandig. Ik kon- Ja. Als we weer iemand hoors vinden die dat dwangeert. Nee, dat gewoon op een andere manier. Op een vrijdagsdag bijvoorbeeld. Ja, maar ze hebben gewoon hun op deze manier maar ja, zichzelf heel goed op elkaar. Ja, ze doen haast niks mee, maar ja, schijnbaar een heel soort mensen wel. Want er is ook een heel soort mensen. Het Heel is veel wel- mensen net. net 20% is in het Ja. monarchie, dat is minder als niet ervoor. Dus zij is nog steeds meer, maar het koningshoes is populairder als een hier. Vader hier. Ja, het is livers is over de lange termijn is het wel het Ja. aantal anti-monarchisten is wel toenaam, flink. En het meeste dat er vertrouwen in had, is het laatste jaar wel stijgen, maar de laatste 20 jaar zie ik wel flink zakken. 20% is in het koningshoes. Ja, wie ben er misschien 12 van? Of 3 of jou, dat weet ik niet. Maar dat is net een heel groot onderdeel. Is dat pro of anti? Ik zeg gewoon een vrije dag. Ja, Ja, sorry. En Doop is dat pro of anti? Pro. Dat is anti, hè? natuurlijk. Maat. Aan krijgen we nog een exclusief kijkje achter de schermen van Us Grutte Janko Christ. Want die weet hoe Willem-Alexander deze dag beleven had. Zeker. Als toen gesproken. Dit Mooie is- lijntjes. Dit is een teaser van je welste. Nou had je hem natuurlijk alle treien vregen om je favoriete moment uit te zien van Koningsdag. En eigenlijk komt het erop del dat het min of meer hetzelfde fragment is. Maar toch, Siebrand, jouw tij eerst even het uit. Ja, de uitsturing van de Koningsdag van die route, dat wie natuurlijk in hand van NOS. En die had dan 12 verslagjouwers, of minstens 12 verslagjouwers langs de route. En een daarvan is Martijn Bink. En die op een gegeven moment vooruit in bij 2 baan. Die het letter in die route wat dwanszillen. Wat gaan jullie zo doen? Nou, dat mogen we eigenlijk niet vertellen. Het is een beetje geheim. Dus we kunnen niet te veel zeggen, maar we kunnen wel zeggen dat we gaan zingen. Jullie gaan zingen voor de koning en de koningin. Klopt. Kun je al zeggen welk liedje je gaat zingen? Nou, dat wil ik het liefst nog even geheim houden. Dan horen jullie straks. Want het is echt een verrassing, hè? Ja, echt een flessenmop. Ja. We mogen niet verklappen welk liedje het is, maar het heeft een beetje te maken. Ik zeg, een koningin is in het Engels een queen. Ja, dat vind ik een goeie. Ja. En ik heb nog een hint. Als je elke keer de top 2000 kijkt, dan kom je vanzelf wel tegen. Maar dan moet je wel even wachten. Ja, Ik vind het wel... Zou die Martijn Bink al weten wij dat ook is? Ik denk het wel. hè? liep het er wel op. Maar ik vind Ja, het wel heel mooi. Je interviewt natuurlijk vaak mensen en ik word geregeld ban. Ja. Ja, wat maak je net dan, volgens mij, een slechte vraag stellen. Nee. Dus jullie gaan straks zingen voor de koning en koningin. Ja, dan kreeg ze het antwoord. Ja. Klopt. Ja. Ja. En dat vind ik gewoon heel mooi. En Ja. het is ook heel goed dat er dat doet. Ja, Ik vind dat Famke de Jonkje doet hartstikke goed Ja, eigenlijk. dat is Alleen heel goed. als die Martijn Bink hier weet waar het ook is, waarom had hij dan op die manier de vragen stellen? Dat is ook een beetje gemeen toch eigenlijk? ja, die wordt een beetje mooi onklein. En uiteindelijk hun het vertellen dit. Dan mag ze misschien wel vragen stellen. En net, Maar ze ben ik zo allebei de oors. Dat Ja. Famke gaat er super goed op Ja, in. klopt. Die vertelt het, Ja. die brengt show Mooi, en een ja. verhaal. En hij is gewoon hoe die is. die begint heel droeg. Ja. Maar hij houdt wel een heel leuke tip op het lijst, vind ik. Ja. Gewoon Ja. heel lang Wel luisteren een tot dat maatje. toe. Ja, wat zou dat wezen? Grappig. En de onleiding is, dat is kwartier na. Ja, nogmaals, ik kan u sorry dus net zien. Want kun je het uitlezen waar we nou naar Schengen? Nee, Laura, wie nou is. Oké. Oh, ja, oké. Ja, op een gegeven moment heel bij de route, denk ik, dan ontstaat er dus een soort van flashmob. Ik heb dit als jaren zien in een grote stad, dus ze hebben het een beetje najaapt volgens mij. Maar het jonkje en het famke beginnen inderdaad het nummer van Queen Bohemian Rhapsody te zongen. En dan Oero ontstaan, meesten komen uit Huiskus uit Ramen, zanger van Beeldstar volgens mij, die zit in het midden, die zongt het.
En ik viel hier... Geven we het nou zelf? Ja. Ja, oké. Komt-ie. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ook met name voor de dorpen. Die samenwerking en die Absoluut, absoluut. Ja, gemeenschapszin. ja zeker, zeker. Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Mama, just kill a man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Ja, dat is piekenveel. Nee? Is dat? Doe is altijd zo mooi sarcastisch. Nou, ik vind die flashmobs. Ik wil graag die... doe maar even flashmob in op YouTube en dan de best bekeken. Ja. Ik ook op zo'n treinstation in Dit Londen. Iris 15 Lino zou weer Ja, een ding, toch? Het is wel een beetje uit nou, inderdaad. Ja, ik vind het kind wel heel mooi wezen. En het is, ik vind het wel leuk dat de meisje jongt. Waarom berekent dat hij... Nou, of wat is het ik hier mooi? fascinerend aan vind, is dat er in 10 seconden zoveel gebeurt. Dat Hustin echt een goed gesprek Ja, voeren dat is het mooiste. over hoe vrijwilligers zich daar in de Meanskip inzetten. Dan begint dat famke te jongen, dat gesprek werd uitkapt. Dan komen de 3 vrouwen uit het raam, die hebben betocht om hun hand zat te dwam. En hier verjet dat ik nog. En Maxima stiet er gewoon het mooi te vinden. Dat is toch, ik vind dat fascinerend. Ja, wat ik hier even bellen met Anke Bielsma. Zij is de chef intocht. Ah, En zij had het betocht, dit stukje. En het wie eigenlijk betocht. Omdat zij, dit is altijd een beetje zo, dat is maar zijn dingen. En die familie verspreidt hem dan, dat gaat automatisch in de inpraat. En hoe krijgt hij dan weer bij elkaar? Dan moest zij ook nooit denken, hoe krijgt hij dan weer bij elkaar? Toen dacht ze, als we dan daar in stinten jongen, loert, dan kan mensen net meer mogen praten. En dan gaan ze automatisch, zie je mensen elkaar weer op. Dus dat wie eigenlijk de psychologische truc, die zij bedacht hier, dat je eronder ziet. En dat wie dan de reden, om dit versje te jongen. Functionele flashmob. Ja. Dat wie eigenlijk een functionele flashmob. En ik denk ik Het wel mooiste. dat, ja, nee, maar dat altijd had je dan nog een flashmob hebt. Nee, maar en ik denk ik wel dat als je daarbij winnen, ik wie er net bij, dat het mooier is dan op tv inderdaad. Want het is just wat random shots, maar als je er bij ziet. Dan, en dan komt het opeens overal waar je loert. en het ontstiert overal. Is er ontzettend, die is er in één keer wat en dan achter die. Ja, precies. ja, dat is eigenlijk wel een hele kennisdag. Je had erbij moeten zijn. Nee, dat denk ik net. Ik vond het zelf wel heel leuk om naar te zien. Oké. Als showbiz reporter. hè? Ja. Ik zit natuurlijk al in bekending overal. de hele tijd. Dit wie mijn... De vierde diertje van de koning, maar eigenlijk is het van die nog mooi. Ja, ik zeg de hele complete Friese cultuur voorbij komt. Maar nou, Do hast dus maar Anke Bielsma bellen. De onderkoningin van die dag. Ja, absoluut. En Do wist hoe Willem-Alexander deze dag beleefd had. Nou ja, zeker. Nou ja, als je zei, wat zij doggen is natuurlijk, dat denk je net toen nooit, maar het is wel eigenlijk heel logisch. Zij herinneren die hele route en allemaal leuk. En dan daarna zijn we de nababbel. Als je dan, dat je het dan hoort. Maar Willempie erbij. Ja, zeker. Even van, nou, hoe is het? Wat vond je hem ervan? Wat vond je hem ervan? Even een bakje koffie. Even weer. Ja, gewoon een beetje gezellig, maar zij hebben ze dan even nooit praten. Dat is je oranje beter. Nou ja, en dan winnen eigenlijk 2 dingen die daar een beetje in de voren kwamen vanuit Willem-Alexander dan. Is dat hij ontzettend genoten hier van Bohemian Rhapsody. Wie ik zie moment in die zin van de dag. Omdat hij vroeger altijd al dat versje zo geweldig vond. En dat hij dat op cassetteband zie hier. En dat hij helemaal gries draait had vroeger, zei hij. En dan zit ik in het fragment. Hij zongt ik mooi. Dus dat is gewoon zijn favoriete versje eigenlijk. Dus dat wisten ze van tevoren net. Dus dat is dan wel heel leuk. En het tweede wat heel erg opvoer, en dat is ik wel hoe deze hele dag denk ik, is hoe ontspannen het eigenlijk al wie. Dus ik hier zelf, ik zie iets van tevoren van, er zullen wel iets misgaan, wissel. Er zullen wel Ian iets gooien of Ian, maar misschien zit ik iets... Dinosaurus opblazen. Ja, nou ja, misschien zit ik iets vaak bij Cambuur op de tribune. Dat er altijd wel een peer binnen die iets Je hebt een beetje bi. Ja. Dus, maar dat gebeurde dus helemaal net. Niks gebeurd, hè? En ik in de omgang, ik belde nog eenmaal Reinoud, Ritsma van Vangendeel, waarover later meer. Maar die vertelde ik van, nou ja, ik ben best wel zenuwachtig, die moest ik jongen. Maar nou een paar zin verdween dat. Die hele familie hier wel een ontspannen uitstraling. En daarna die nog ik heel lang met mijn Maurits in te praten, zeg maar je, wie is wel in plaats van u, dat soort dingen. Zo, Dat mij. ben je grootheid hoor. Als je dat zegt. Dat is gewoon een soort relaxedheid. Ja, nee, Ja.
Ja. is wel, Dus dat wie die familie heel erg opvond en dat wie de Friesen wie relaxed en de koninklijke familie wie ik relaxed. Dus Ja. nou, Mooi. dat kunnen we meenemen.